Het industrieterrein van Semar. Normaal is het er jong stil, maar nu is het een drokte van belang. Hier repeteren de muzikanten van het Friesk Jongersgala. Hi. Hoi. Hoi, hallo. Hoi. Richard. Ja, Hoi. Hoi. Meisje, alles Hoe goed? is het? Ja, Ja, best jong, best. Hey, kunstenaar. Alles goed? Mooi. Mensen zien kunnen Eerst ondertussen even vertellen, Pieter, wat de gedachte achter de Frieske Jongensjong is. Nou ja, we komen elkaar geregeld zien. Ja. Gerbe, Griet, Anneke en ik. En ja, dan komt het wel eens te praten. De gedachte erachter is dat wij voor uzelf en vooral voor het publiek vanzelfs een mooie joen brengen willen, maar als een soort van, het klinkt wat overvallig misschien, als een soort van orde aan het Frieske lied. En op een gegeven moment zijn van, laten we het zelf maar eens muziekje, neem hetzelfde initiatief maar nemen. Dat hebben we, denk ik, in Ierlien ongeveer om deze tijd hebben we dat besloten. Nou ja, nou is dat zoveel. Neem eerst maar een bakje koffie, want dat is nog even Oh ja, pauze. Hè? ja. Oh, komt niks uit. Dan was even een knop gedrukt, denk ik. Ga ik dat naar neer? Peter van der Zwaag maakt nieuwe arrangementen op de bekende noemers en studeren die in maar net de minste muzikanten. Nou jongens, dit wordt echt een leuk feestje. Hè? Dames? Ja, Anneke? Ja. Wat doen we eerst? Is die medley nog? Dit is medley nog. Is de meting nog even? Oké. Ja, ja, de Dit is zo'n schitterend feestje. Ja, dit is prachtig mooi. Wij hebben onderaan als collega's zijnde. Ja, je sjuggen maar nooit. Het is geweldig om wat te musiceren. En jij hebt al nieuwe arrangementen volgens Ja, mij. ja, Peter van der Zwaag, jongen, die kennen wat mij. Dat is ongelooflijk. En een prachtig aan Hubert op zien. Ja, dat is een feestje. Prachtig. En een kunstenaarsband. Liedjen gehen, vriezen, vriezen, liedjen gehen. Blow net zitten, stieren, vriezen, je maakt steen. Je maakt erop berazen, bouten, kretters, binnen, auto, liedjen gehen. Vriezen, vriezen, liedjen gehen. Wat leer je hem van de oude rotten in het vak? Nou, ik denk wel de ervaring, hè? We viel is al een beetje snoer dat we dan hobbelen we er wat achterom. Er is zoveel ervaring en zoveel ja, muzikaal talent. Daar kan we zitten maar om het begin en ze halen heel skoft aan. Zo is Dan het. houd ik hem op het lezen. Op deze manier aan de lege kant, nou doen wij hem altijd, dat is misschien wat lastiger uit Gieswij. Maar dan is A misschien een nog makkelijker verhaal.
in A. Is er een voorbeeld van jou van wat je leert van hun? Nou, professioneel houding vanzelf. En nou, de willen van de muziek. Ja, absoluut. Absoluut. Het is vaak als het begin is het nog wel een beetje spannend. Ja, wat komt het al goed maar dan komen de veteranen zeggen maar ja, het kan goed en meidje die net zo druk en dan haast ik altijd nog gelijk. Wat ik heel mooi vind, het is van Marcel Smit en Gerbrug van Dekken. Dat is echt een beauty. Een pronkje. Alles wat we hier together. Het houden van het mooiste mens. Het houden van het mooiste mens. Mijn grootste ambitie is dat ik meestal blied. Meidje mij mijn muziek. Ja, je moet je voet wezen, mensen. Je hebben de stad met je moosket besmet. En we hebben een moosket. En het leidt aan de zenuw. En we hebben een hartje. Dit is ons ideaal. Het is eigenlijk nog wel slag, als ik eerlijk ben. Als de meesten naar Hoester gaan en ze zeggen alle keer, we hebben een prachtige jongen gehad en we vinden dat zelf niet hoor en ik, dan is het feest voor mij slagen. Ja. Daar komt Vreed is het Friesk Jongensgala in het Hienstercentrum in Drachten.